Nou, staatssecretaris, wat vond u van de minister Xiomara Maduro, de minister van Financiën van Aruba, haar uitlatingen over de slavernijverleden? Nou ja, ik heb me daar nogal over verbaasd. Hè. En ik heb afgelopen week een gesprek gehad samen met de premier van Aruba en ook minister Maduro. En heb ook aangegeven dat ik dat natuurlijk geen prettige uitspraak vind. Er is helemaal geen sprake van een strafrente. Hè. We hebben met elkaar afspraken gemaakt onder welke condities Aruba een laag rentepercentage kan krijgen. Namelijk wanneer er een rijkswet is voor het financieel toezicht. Dat is volgens mij ook heel helder. En we hebben verder ook afgesproken dat we over de totstandkoming van die Rijkswet met elkaar verder in overleg gaan. Dus ik ben blij dat we dat ook kunnen doen. En natuurlijk, hoe kan jullie misschien nog verder gaan met de onderhandeling met Aruba als Aruba zo'n flinke standpunt heeft over de slavernijverleden in vergelijking met de strafrente? Is het misschien nog een ideaal partner om verder door te kunnen gaan met in de discussie? Nou ja, kijk, het is nooit prettig om dit soort dingen te horen. Dat heb ik ook al eerder gezegd, maar wij praten gewoon door. Ik vind het van belang om te zorgen in het belang van de inwoners van Aruba dat wij met elkaar spreken over de totstandkoming van een Rijkswet. Want uiteindelijk is dat de enige manier waarop we ook kunnen komen tot een lager rentepercentage, wat ook de mogelijkheid biedt aan de regering van Aruba, deze regering of straks misschien een volgende regering, om ook de ruimte te houden om te investeren in dingen die voor de inwoners goed zijn. Hè? Of het nou gaat over onderwijs of wegen of iets anders. En nogmaals, ik maak echt bezwaar tegen dat woord strafrente. Het is namelijk geen strafrente. We hebben gewoon afgesproken, afhankelijk van de voorwaarden waar Aruba aan voldoet, kunnen wij een lager rentepercentage aanbieden. En Aruba kan net zo goed als Sint Maarten en ook Curaçao een laag rentepercentage krijgen. Maar daarvoor is het voor ons wel van belang dat er ook daadwerkelijk een Rijkswet komt. Waar we overigens met de regering van Aruba afspraken over hebben gemaakt dat die Rijkswet er komt. Alleen is die er nog niet tot stand gekomen. En de Eerste Kamer was ook kritisch over deze rentepercentage. Heeft die het kritiek verwacht? Ik heb zelf geen kritiek van de Eerste Kamer gekregen over die rentepercentages. En de Eerste Kamer heeft zelfs ingestemd met de afspraken die ik gemaakt heb met alle landen.